Want ja, je er nou toch bij het verliezerskamp. Ja, als CDA hier in landelijke daar al bij de lijn, dat we zelf net dezelfde verkiezingsuitslag van jou hier te bek gaan doen. Dat is logisch, maar hier je zo'n klap ik verwacht in Friesland. Ja, gewoon wel in deze orde van grootte. Dat kon je de peilingen niks zien en peilingen, blauwe peilingen. Maar gewoon wel in deze orde van grootte, ja. Er is dan verkeerd in. Had Galema de listloper wat verkeerd in bij in de campagne? Nee, het is naar een landelijke campagne lutsen. Dus de oppositiepartijen die gaan een stel landelijke thema's in de street gooien. Beter nou en meer mensen naar de stembus gaan binnen. Wat heus ten koste van het CDA gang is. En een stel mensen hier misschien krijgt iets oorstem. Eerder deze jongen hier, jouw collega uit Den Haag, Sander de Rauwe, hier steen, Tweede Kamerlid, die zei: ja, het CDA is een hoes en daar moet heel wat om verhoren, daar moeten we heel wat om verbouwen. Ja, daar ben we mee aan de gang. Je had hier in Friesland, jongen, maar de dialoog 250. Het Slangenburg-berieën is uiteindelijk zet. En ze hebben op een heel soort plakken is het CDA weer op naai aan de gang. Zo van, nou, hoe willen we nou van in de 21e eeuw met het CDA verder? Kan het CDA naar verder? Ja, wie komen we weer om? We zijn echt een middenpartij, sociale partij, van een brede partij. En wie komen we weer om? Je zit in een diep dal. Ja, maar ja, je kan alleen maar naar boven, dan kan je diep in het dal zitten. Als je boven op een berg zit, dan kan je alleen maar naar beneden donderen. En wie komen er weer uit? Zijt Geert Benedictus, hij is van het CDA, zit nu nog in de Eerste Kamer, maar dus wacht je ontmaaien altijd nog werkgeval versus zult. Miranda Werkman, mijn collega, die rint hier echt ergens om, want ja, het is hartstikke spannend. Maar waar had zij bij de microfoon staan? Nou, is mij zit Hajo Apotheker, burgemeester van die nieuwe grote gemeente, Zuidwest-Friesland. Een paar maanden geleden stien wij stieg ook te interviewen bij de verkiezings en nou een hele opkomst is, 60%. Ja, ik ben er tegenwies mee, 60%. 64 stembureaus, ze zijn nu al jaar binnen, dus we gaan nou de uitslag. En ja. Zou dat Joost een hele opkomst? Hoe kan dat? Nou, ik denk dat het wel te krijgen had met het landelijke budgetting van deze verkiezings. Er is natuurlijk een soort operaat. Wat is de functie van de Eerste Kamer? Hoe kan het nou dat het kabinet wel met zijn voorstellen verder kan of net? Welke zwierigheden zullen op de wei komen? Dus ik denk dat dat mij spelen had. Ja, het is eigenlijk een trendbreuk hè, dat er nou een hegere opkomst is. Want meestal gaan er minder mensen naar de provinciale verkiezingen. Ja, dat joggen we altijd. En dit is echt heger dan Fjouwer hier verlien. Dus, maar dat is welke reden het ook had. Je moet er wel blij mee wezen. En dat ben ik gek. Ja. We hebben het briefje in de hand. Het CDA verliest. Wie nog de winnaar bij de gemeenteraadsverkiezingen in november? Ja, maar CDA is mij 21,5%. En de PvdA met 22%. Ze zijn ongeveer gelijk eindig in Zuidwest-Friesland. Dus dat beeld dat hien we altijd al. Maar bij de raadsverkiezingen wie het oost. En bij de rest zitten had toen het CDA ja, op 10 zit nu komt en het PvdA op zo'n. Dus daar wie het bij ons wel een verschil. Wat zijn ze de uitslagen, Jo? Nou, dat het is wel conform het landelijke beeld. En ook dat je hem zegt dat natuurlijk ja, de nieuwe middelgrote partijen, GroenLinks en D66 Big Leaks, ja, die komen toch weer om. Die spelen weer een rol die ze ook altijd gewoon ha. En dat zeggen we nou misschien ook in Friesland, dat D66 weer omkomt. Ik ben net zo'n partijman. Natuurlijk. Ja, ik ben net zo'n partijman, ben ik ook neer het West. Maar het gaat mij er wel om dat ja, de democratie is pluriform, zoals ik altijd. En als dat dan uitkomt, dan is het echt mooi dat in een provinciaal bestuur, in de steden, dat de richting echt vertegenwoordigd is. PVV, pak ik even het briefje erbij, 8,2% van de stemmen. Het een soort zijn hoe er met referenda komen bij zulke verkiezingen. Wat zou dat, Jo, dat percentage? Ja, 8% is minder dan bij de nationale verkiezingen. Dus, en het is wel conform ja, dat dit natuurlijk een categorie mensen is die het echt uitinggaan van haar onvrede. En dat is echt een vorm van democratie. De traditionele partijen moeten de lering uitloeken. Hier je verwachten dat het heger wijzen zou of zeg je van nou dit valt? Hier verwachten dat de boppen de 10% uitkomen zo, ja. Dus ik een beetje het landelijke beeld, hè, dat de PVV het 10% wint. Maar ja, we weten nog net het totale Friese beeld natuurlijk. Ik ben hier om te zien hoe gaat het nou met onze regio en wat zullen de verhoudingen wezen. En wat zal de coalitie worden. En CDA, PvdA, haak geen meerheid meer. Dus er moet nou wat, altijd nooit toch worden. En dat is interessant om dat een beetje te volgen. Dus daarom ben ik hier. Interessant om te volgen, zou het Hajo Apotheker, burgemeester van Zuidwest-Friesland. En dat is het voor zelfs ik. En wij zijn heel benieuwd dat er nog oren uitslagen binnen intussen.
Nee, spietig genoeg. Geen oren uitslagen nog. De teller stiet op 11 gemeenten werd we de uitslagen van hè. En het is intussen 5 minuten oor 12 worden. Ik weet net dat jou op je horloge schoon hè. We zo'n ontolen worden deze uitsturing hè. Maar ja, als er nog maar min uitslagen bekend binnen, dan kunnen wij het natuurlijk het verkrijgen om samen bij hem bij te gaan. Dus we blijven gewoon nog in elk geval ont in je oren bij jou om jou zo volle mogelijke uitslagen nog te vertellen. Ja, hoe die uitslagen praat. Landelijk is het toch een beetje een verschouwing zichtbaar. Bij 70% van de stemmen telt. Zo de coalitiepartijen nou zo'n 30 zitten hè, in de Eerste Kamer. En dat is eentje tekort nog maar voor de meerderheid van 38. Dat spant er zeker om. Nou, 17% is natuurlijk, dat zegt mij nog niet zoveel. Nee. Maar we komen van 34, 35 af. En als dit een trend blijkt, dan zou het toch die 38 nog wel dan komen ze er. Ja. En dan zal Rutte zich in zijn handen wrijven. Ja, die zal dan wel een hele mooie speech. Ik had daar het misschien. Ja, nou, we vroegen ons net al af wanneer zou die gaan speechen. Maar waarschijnlijk. We hebben de kopstikken al hier al show, maar Rutte nog net. Waarschijnlijk wacht hij af tot het iets helderder is of die 38, misschien zelfs 39 dan of die er inderdaad komen. Ja, en begrijpelijk. Alle gemeenten binnen nog maar telt. Hoe kan het dat al zo lang door iemand? Omdat we weer met papier en potlood doen. En iedereen heeft vandaag kunnen merken dat je in de eerste plaats al 2 minuten op dat papier moet wrijven voordat je dat vakje rood hebt gemaakt. Die ben echt min, hè? Daar kun je wel eens wat oors van verzinnen. Want... Maar dat tellen duurt dus ook veel langer. En aangezien het met de hand gebeurt, moet er ook nog wel eens worden overgeteld. Dus dat gaat dan. Ik moet eerlijk zeggen, ik vind het zelf helemaal niet erg. Ik vind het zelfs veel mooier om het met papier en potlood te doen. Het wel wat. Ja. Maar ja, die stemcomputer, dat wie al zo makkelijk. En dat roegelen de saai uit. En dat konden we gauw mensen vertellen wat er stemt weer. Ja, dat is zonder meer waar. Alleen de stemcomputer ontnam je één mogelijkheid. Namelijk om weliswaar een ongeldige stem uit te brengen. Maar het biljet te gebruiken om zijn stevige boodschap op neer te schrijven voor degene die moest tellen. En destijds maakten mensen daar wel vaak gebruik van. En ja, dat kon nu niet meer. Ik moet wel zeggen, het wordt nu ook wel lastig omdat er geen gordijntjes meer bij die Nee, je kent het ze volle met dwan, hè? Nee, dat is wel je kent net zo volle minuut spoken in die hakjes. Wij moeten dus ook weer gordijntjes hebben. Die moeten we weer omkomen. Maar wat voor teksten scrollen mensen dan op die... Nou ja, in het verleden, toen het nog gebruikelijk was om met papier en potlood te stemmen. Ja, de meest vreselijke boodschappen natuurlijk ook, maar ook soms ook wel hele humoristische. En er waren ook mensen die maakten bijvoorbeeld alle hokjes rood. Voor de grap, omdat het toch ook niks uitmaakt. Wat er dan op een gegeven moment net ongedienstje loopt van we blowen. Dan duurt het wel eens wat lang. Maar ja, kijk, stemmen blijft een geheime operatie. Dus tenzij er een lange rij dreigt te ontstaan, laten ze je gang wel gaan. Ja, maar is dat van de overlevering dat je witte dat er van die grappige teksten op stien? Of die nee, nou, destijds in de jaren 60 zo werd er ook nog wel af en toe een bloemlezing gegeven van dingen die men zoal was tegengekomen. Ja, fantastisch. Ja, weet je nog een paar dingen die het ooit op zo'n stembiljet zitten binnen? Nou, vaak teksten met een, laten we zeggen, wat anarchistische inslag. Ik kan me eigenlijk woordelijk niet één herinneren, nee. Maar met een anarchistische inslag. En verder natuurlijk de meest vreselijke verwensingen aan het adres van wie op dat moment premier was. Of een politicus die de stemmer hier dwars zat. Ja. En waren er dan ik wat met die nog? Of, nee, die stem is ongeldig en telt verder niet mee. En daarmee is de kous af. Dus je hebt er eigenlijk niks van. Maar je kan wel even je ei kwijt. Ja, precies. Ja. En voor sommige mensen is dat ook belangrijk. Die zijn nu gedwongen om thuis te blijven. En of met die computer niks te doen, dat doe je ook niet. Dus ze komen in ieder geval op en kunnen inderdaad hun ei kwijt. Dat is leuk. Ja, nou ja. En die dienstjes die moeten gewoon takken meer. Waarom wil je eigenlijk voortellen? Ik weet het niet. Nee. Bezuinigingen misschien, ik weet het niet. Maar de stof is te duur worden. Ja, wellicht. Nou, ik weet dat de stof in het provinciehuis ik duur worden is. Maar ik zie een mooi kleedje erom, die tafeltjes. En de bitterballen bij die al terug hadden. Ja, ik jij iets goed bitterbal. Nou, ik ga ze nog net zien. Ik ga wel een orenman zien. Dat is Dirk van Thun van Frisia Soort onder oren. Maar wat brengt u hier precies? Nou, ik ben inwoner van Nijvert en ik ben voorzitter van de VVD van de afdeling Zuidwest-Friesland. Je hoort ook op een verkiezingsbureau zitten. Ik ben bij het verkiezingsbureau geweest. Ik ben er geweest en het stembureau waar ik geweest ben, hele goede opkomst. Er kon een diktal van mensen komen, er ben 1000 geweest. Nou, ik vind dat geweldig. 80%. Ja, dat vind ik echt een fantastische uitslag. En ik ben natuurlijk heel blij dat de VVD het in ieder geval in Zuidwest-Friesland een goed dienst heeft.
Want jou bent VVD'er, jou steen je mij wat papiertjes, want jou blauw een ondernemer, jou rek in je voet. Jou hek even naar Haas, jongen. Wat kun je daarover concluderen? Nou, Haas is natuurlijk heel nieuwsgierig. Bij de laatste gemeenteraadsverkiezingen is er de oppositie is in de coalitie komt, door de meerderheid. Frisse wind. Frisse wind. Nou ja, je kan het natuurlijk nooit helemaal één op één vergelijken, maar als je zegt de partijen die nou de oppositie binnen, die zullen maar deze uitslag de meerderheid hebben. Nou, een stuk Wossa, en dat vind ik dat blote signaal, dat in Haag bijvoorbeeld de Partij voor de Vrijheid 12% van de stemmen krijgt. Dus we horen er is nog een groep mensen die veel zich net van Sint-Wurgen, vind ik, die toch als protest op die partij stemt. Dus we horen er lijkt nog steeds wel een taak voor de politiek om dichter naar de mensen te gaan. Hoe leidt het politieke landschap wat jou betreft er nou in, hè? Ja, heel verdeeld. Je zegt eigenlijk dat je straks misschien toch weer heel veel partijen nodig hebt om een meerderheid te krijgen. Ik denk, in dit huis is het zo dat je misschien net meer met 2 partijen een meerderheid krijgt. Nou ja, en wat straks de vertaling is naar de eerste keer, maar dat kan nog wel een mooi aantal weken duren. En de tijd dat is maar 2 of 3 grote partijen een heel robuuste meerderheid hebben. Ja, die ligt het achterust. En het is extra dat de sympathie van de kiezers, ja, die is daar samen op hol. En voor je wieter leidt er ergens oors. Waar Van der Dij regeert soms wel, hè? Ja, het is inderdaad zo dat het is, maar ik denk dat er soms wat minder naar de breedte van de programma's jongen. Dat er weer 1 of 2 punten uitpakt. De one issues. Nou, die willen spelen. Daar beoordeelt op een gegeven moment een kiezer op of er op een bepaalde partij stemt, ja of nee. Je bent directeur van Frisia, soort winning wordt dan ook altijd iets zijn. Ja. Wat kun je daar hoe zeggen met deze uitslagen in de hand? Nou ja, het is wel nieuwsgierig dat minister Verhagen die het vorige week een man hier in Friesland geweest. Ik op verkiezingscampagne. Nou, dan wordt er, zo gaan ik natuurlijk over de soortwinning praat. De minister heeft uitsprutsen dat er op basis van een milieueffectrapportage zich inzetten wil om steun te aan om de soortwinning onder de waterzij mogelijk te maken. Daar ben we blij mee, want tot nu toe hebben we dat alleen nog ambtelijk bepraat. Maar we hebben nou voor het eerst echt steun gekregen van de minister voor de waterzij. En we hopen dat hij die steun verder dat ik bij bloot. Nou, ten aanzien van de winning op het land, nou, dan weten we hoe de bedenkingen binnen hier ik bij de provincie. En daarvoor heeft de minister zijn van ik wil uitzoeken of ik mogelijkheden binnen om de periode op land toch te bekorten. En hij heeft gezegd dat er mogelijkheden te binnen. En het is dat kan ik wel bevestigen, dat wij de laatste publiek, ik met het ministerie in gesprek binnen, om te zeggen van, ja, hoe kunnen we zo snel mogelijk naar het water en wat hebben we nog voor een overgangsperiode nodig. Dus daar ben we druk mee bezig. Ga je de politiek vanzelf wel bij neder, dus jou kom je hier naast Moelberg op het provinciehuis? Ja, absoluut. Maar ik denk, nou wel vanuit een vertrekpunt dat er, wij hebben 2 jaar lang een milieueffectrapportage maken voor het binnengaan in het water. Daar hebben we een hoop twijfels over. Die hebben ten aanzien van de techniek binnen die er nog wel. Maar ten aanzien van de inpassing binnen de natuurwaarden en de natuurgrenzen. Ja, daarvoor zeggen de deskundigen nou, ja, het kan. Nou, en dat moeten we nou verder uitwerken. Van nou bedankt, Van Thun. Graag gedaan. Marieke van der Rey, listloeker van D66. Ja, je hebt uitslagen volgen vanzelf. Jereveen hij woen. Ik pak het briefje er even bij. 6,3% van de stemmen. Ja, fantastisch toch? Ja, het weer 1,8. Ja, dat is enorm. Dat is geweldig. Daar ben ik ontzettend trots op. Echt geweldig. En ik begrijp dat we ook in Zuidwest-Friesland de grootste stijger zijn. Net als in Heerenveen. Ja, dat briefje heb ik er ook bij. 4,2% van de kiezers het op D66 stemt. En het weer 1,4% bij de provinciale verkiezings. Precies, hartstikke mooi. Dat betekent dat we tenminste 1 zetel halen. Dat is zo goed, dat is zeker. En dat of we echt 2 zetels halen, ik denk het eigenlijk wel. Maar dat spant er nog wel een beetje om. Ik heb die cijfers nog niet precies gehoord. Ik geloof dat er 30% van de stemmen nu zo'n beetje geteld is. En dat we dan op ongeveer 4,2 uitkomen. Maar ja, we moeten natuurlijk even netjes alle uitslagen afwachten. Ja. Want zit je dan... Hoe beleef je dat nou? Denk je dan van, begin die kant uit van die zit? Of ben je voorzichtig? Ja, je moet altijd voorzichtig blijven, want het is een democratisch proces. Dan gaat het om 100% van de stemmen en niet om 30%. Maar ik word hier wel met het uur enthousiaster van natuurlijk. We hebben er zo hard voor gewerkt en we komen van 0. Dus dat is toch echt een hele prestatie.
Wat we met een heel leuk team van jongeren en oudere D66'ers hebben gedaan. Komend van niks. Dan naar misschien wel 2 zetels. Fantastisch. Ja. Zit hem dat dan in? Dat is dan de volgende vraag. Ik heb je vraag niet helemaal kunnen. Hoe kan dat dan? Nou ja, ik denk dat ik denk dat mensen toch gehoord hebben dat het belangrijk is dat je naar de toekomst kijkt. Dat het geluid van D66 gaat toch over onderwijs, over vernieuwing, over jongeren die een plek op de arbeidsmarkt zoeken hier in Friesland. En het liefst in een modern bedrijf of misschien wel in een eigen onderneming. En we hadden gisteren een fantastisch feest in de Harmonie in Leeuwarden. Daar heb ik heel veel jongeren gesproken. En je hoort wel eens het verkiezingsfeest van de jongeren en hoe ik als eerste de stem uitbracht weer even voor de meesten thuis. Precies, ja, dat was een heel goed initiatief ook nog van alle jongere partijen samen. En dan hoor je toch heel vaak het geluid dat jongeren het jammer vinden dat ze Friesland moeten verlaten. Omdat ze hier voor zichzelf onvoldoende kansen zien. En dat is iets waar ik nou juist heel veel aan zou willen doen. En dat is ook iets waar D66 voor staat. Of zou het dan toch wijzen dat de komst van de PVV meestal wel dwingt van... ja, we moeten nou toch echt een keuze maken weer bij het kabinet of weer bij het kabinet? Nou, daar kon je wel eens gelijk in hebben. En de hele principiële keuzes moet nou makkelijker worden. En misschien zorgt dat ook voor die hege opkomst. Ja, absoluut. Ik denk dat D66'ers ook typisch mensen zijn die voor het fatsoen... voor het niet uitsluiten van mensen... voor een degelijke politiek... Daar kiezen D66'ers voor. Ik vond de opkomst ook veel hoger dan oorspronkelijk was geraamd. Ik zag percentages van 60-65% langskomen. Dat is natuurlijk fantastisch. Dat is echt een goed teken. Speelt dat Jim in de kaart? Jim soort partijen, zeg maar zeggen? In dit geval wel, ja. Ja, zeker wel. Ja. Ja. Als u van 0 naar 1 of 2 zitten, dat wacht je weer even aan. Marieke de Reelisloeper van D66 had nog wat een slag om de eer. Want ja, nog net 100% van de stem is teld. Dus dan bloot het nog wel een voorlopige uitslag. Een voorlopige uitslag hebben ik van de gemeente Eerst-Stellingwerf. De PvdA al jaren de grootste partij in deze gemeente. In 2010 wie het spannend tussen de VVD, het CDA en de PVV. Zodat nou extra wezen bij deze uitslag. We zullen het CDA 16,3% van de stem. PvdA 24% van de stem. VVD 16% van de stem. Eigenlijk werd hetzelfde beeld. CDA, PvdA verliezen, maar PvdA de grootste partij. FNP verlies licht 2,2% van de stem. SP 10,2% van de stem. En de ChristenUnie ik licht verlies. Eigenlijk in alle gemeentes ontnota we dat wel. 6,2% in 2007 en 5,3% nou in 2011. GroenLinks ik je weer op winst 6,3% van de stem. De opkomst in Eerst-Stellingwerf ik weer haast 60%. En dat is toch ik wel weer heeg. De PVV scoort in Eerst-Stellingwerf 10% van de stem. Provinciaal Belang Friesland 2% van de stem. Partij van het Noorden, hier Fjouwer Rievelien, 1% van de stem en nou 0,8. De 50PLUS partij scoort hier 1,6%. Verenigde Lofs 0,1 en D66 wint ik hier 4,3% van de stem. En er wordt zelfs een soort twitteren. We horen dat een beetje in de gaten. Een soort... PvdA's die binnen in een joeg-hij-stemming, die binnen heel blied dat de partij op gewoon plakken wel verliest, maar toch overal de grootste bloot. Rendert Algraaf van het CDA, hij zei het, mijn startpoll van de Moon liek het ernaast te zitten. Het er een oplossing voor, net op een nij tellen, maar op een nij stemmen. Ja, dat zou wel een makkelijke oplossing wezen. Aafke Posma die zei van goed, alles is goedgekeurd, wij mogen naar huis. Hij is van het PvdA. Dus ja, de druk twitteren, net iedereen broekt de hashtag PS Friesland. Als je dat wil doen, dan is het wat makkelijker om alles waarom te vinden. Maar wil je iets twitteren, je kunt het dan via de hashtag PS Friesland. En waar nemen we het even hier in het programma. Heel wat was in de zeel dat de PVV van Geert Wilders de uitslag afwachtet, waar toch de parsen, toch de klofte beveiligingsmeesken boetende doorhouden. Maar niet krijgt dat de partijleider dan toch reageert en de stemming is vanzelf euforisch. Nederland heeft de Partij voor de Vrijheid, dat kunnen we vanavond wel zeggen, opnieuw in haar hart gesloten. De partij van Henk en Ingrid, die knokken voor minder immigratie, voor een strengere straffen van criminelen
en voor het fatsoenlijker behandelen van ouderen. Die partij is nu definitief niet meer weg te denken. We krijgen alleen maar meer invloed in de landelijke en provinciale politiek. Dames en heren, we hebben vanavond reden tot feest. Sterker nog, we hebben reden om een groot feest te houden. En waar kunnen we dat beter doen dan in ons mooie Limburg? En wij zullen, en dat beloof ik aan alle mensen hier en alle mensen die thuis televisie kijken. Wij zullen Limburg teruggeven aan de Limburgers. Friesland teruggeven aan de Friezen. En Nederland teruggeven aan de Nederlanders en al die PVV-stemmers. Nou, Friesland teruggeven aan de Friezen. Hij neemt uw provincie dan toch maar mooi even. Sietse en Maaike die bloden boeten Scott. Ja. Henk en Ingrid kwamen wel weer even voorbij. Ja, niet meer weg te denken uit Nederland. Ja, zo is het. Nou ja, dat de PVV voorlopig niet meer weg te denken is uit Nederland. Dat lijkt me zo duidelijk als wat. Aan de andere kant is er toch niet zoveel reden voor euforie, dacht ik, aan PVV-kant. Want landelijk scoort het bij de Tweede Kamerverkiezingen 16%. En nu ziet het er landelijk uit als tussen de 11 en de 12. Dat lijkt me toch redelijk wat minder. En in Friesland zit het tussen de 8 en de 9 voorlopig. Dus dat is nog weer een stuk minder. Ja, maar hij ziet het natuurlijk als in de provincies waren we niet. Dus alles wat daar binnenkomt is mooi meegenomen. Nou ja, zo kun je het ook bekijken. Je kunt ook zeggen, we hebben een fantastische winst. Want we gaan van 0 naar 11%. Ja, dat is toch hartstikke mooi. Maar zo zou ik dat niet meteen vergelijken. Ik bedoel, je zou toch verwacht hebben, denk ik, zeker als Geert Wilders, dat je in de buurt van je percentage komt wat je bij de Tweede Kamerverkiezingen haalt. Ja, dat is belangen nou niet gebeurd. Nee, ze hebben zelf nooit echt uitspraken hoe het die inloopt. Hè? Dat hoe volle procent van de stemmen ze Hellison. Nee, en dat is ook het lastige natuurlijk met deze verkiezingen. Zeker als je naar de PVV kijkt. Omdat ze, laten we zeggen, in de eerste plaats hebben gezegd, Eerste Kamer, schaf maar af. En eigenlijk ook over de Provinciale Staten hebben gezegd, schaf maar af. Over de hele provincie eigenlijk als overheidslaag. Dus ja, dan is het ook moeilijk om, laten we zeggen, dit soort euforie te duiden. Ja, nou ja, ze zijn in elk geval euforisch en ze vieren daar een feestje. Feest wordt het toch, sommige partijen wel, sommige partijen net op het provinciehoesfeest viert. Andries Bakker is er al iets te sissen over hoe dat er misschien nooit meer in de steden nu komt te zien. Ja, op basis van de uitslagen die we op nota hier bekend hebben, ik reken hier hoeveel zitten daar onder Kepler binnen. Nou, wist is in elk geval dat de Partij van de Arbeid net volle verliezen zal. Ze hebben nu 12 zitten in provinciale steden. Ze verliezen er nou gedacht maar 1 en komen op 11 uit. CDA heeft nooit 12, alleen nog die verliest de volle meer. Die komt op 8 zitten, uit zat het nou lieket. Dus wat duidelijk al troeft door de Partij van de Arbeid. En zullen we dan ook naar het Joerdijkse College, ChristenUnie, het nou 3 zitten. Dat worden we al gedacht 2. Als we dan tellen in, dan komen we op 21, 22 zitten uit. Dat is cruciaal. Het 43 zitten in provinciale steden. Dus het Joerdijkse College koel best eens zien meerderheid kwijtraad zit door de verkiezingen van Joerd. Ja, en dan de grote winnaars vanzelf de VVD. Die het er nou 5 zitten. Die zoer in de berekening zat hij er nou bij luidt op zo'n komen. En de PVV vanzelf als nijkommer zomaar 4 zitten in provinciale steden komen. En dat moet daarmee zullen ze haast niet groot worden als de FNP. Die het ik 4 zitten heeft, maar percentueel nog correct wat groter is. Dat binnen dus de cijfers die we nou Jan kennen. GroenLinks, bloot op 2 steden. Hebben we nog steeds D66, zomaar 1 of 2 zitten in de steden komen. Dus dat is een nijkommer. Maar het belangrijkste nijs is dus dat de Partij van de Arbeid voor het eerst zo'n 1987 de grootste worden. Dat kunnen we haast voor zeggen. Ik al binnen alle uitslagen natuurlijk net bekend. Want Smellingeloon mag nog komen. Ljouwert mag nog komen als 2 hele groten. Dus er kennen wat verhoren. Maar dat de Partij van de Arbeid het heel goed doet. Relatief zo'n ten opzichte van het CDA. Dat mag duidelijk wezen. En Harm Wijstra stiert bij een man van de PvdA. En dat is burgemeester Vet Kronen van Ljouwert. Ja, dat klopt het, Andries. Want we zitten vanzelfs te wachten op de uitslag van Ljouwert. Vet Kronen. Het wordt spannend, hè? Ja, we hebben wat pech met het tellen. Maar ik hoop dat er ieder moment de uitslag binnenkomt. Wat wordt het verschrikkelijk lang? Vorige keer waren we om 11 uur klaar en nu niet. Dus we gaan de protocollen nog eens goed doornemen. Jobien Wolle, een van de eerste stemmers, hè? Ik was de allereerste stemmer. Samen met de commissaris. We hebben tegelijkertijd het biljet laten zakken in dezelfde seconde. Ja, we hadden beelden jongen, want het weer met jongeren hier in Harmonie. Wie dat slagen? Het was erg succesvol. Het heeft heel veel aandacht gekregen, ook in de stad.
maar ook landelijk. En wat ook een effect is geweest, mensen hebben nu wekenlang van tevoren op die hogescholen gezien, je kan daar stemmen. En dan ga je dus ook over praten. Ga jij stemmen, ga ik stemmen, op wie dan? Dus zelfs als mensen daar niet hebben gestemd, het heeft toch de democratie bevorderd. Joost krijgt al landelijk, je bent zelf vanzelfs ook nieuwsgierig hoe dat landelijk eruit komt te zien. Ja, het is natuurlijk heel belangrijk voor de toekomst van ons land hoe dat zal gaan. Komt er een stabiele regering of blijft die stabiel? Of gaan ze nu inderdaad meebewegen met wat toch de stemmers, de kiezers willen gewoon toch een aanpassing van het beleid. Want anders hadden ze dit kabinet de meerderheid gegeven. Dus ja, dat moet nu de komende dagen maar blijken. Provinciaal liep de Partij van Arbeid de grote winnaar. Jo ben ik een Partij van Arbeid man. Hien jou dat verwachten? Nou, het is vrij ondankbaar, merk je nu toch maar weer. Want PvdA en CDA hebben natuurlijk samen het beleid gedragen de afgelopen jaren. Heel veel goede dingen gedaan voor de provincie en de stad. Allebei. Nou, de ene partij krijgt toch een klap door de landelijke invloed. In dit geval het CDA. En er zijn ook jaren dat het omgekeerd is geweest. Hè? Dus je moet het ook een beetje relativeren. Want in Friesland zitten CDA en Partij van de Arbeid niet zo ver uit elkaar. Die had een nek-on-nek race, maar het is wel 1987 van het laatst dat de Partij van de Arbeid de grootste weer. Ik hoorde iemand zeggen dat het sinds 1987 niet is gebeurd. Dat zei ik, 1987. Ja, maar daarom denk ik ook dat het het is een hard gelach voor het CDA. En het is voor de partij in Friesland niet verdiend. Maar het is het landelijk effect. Maar dat is zuur. In de oren naar deze verkiezings waar toch wel rekening houden met een grote winst van de PVV. Het lijkt nou dat ze op jouw zitten nu komen. Dat valt mij wat zien. Hoe zou jij daar net zien? Ja, ik denk dat toch de Friesen heel zelfbewust ook een sociaal beleid willen. Dat geldt voor alle Friese partijen. En dan heeft men kennelijk niet zoveel gevoel voor de PVV. Maar uiteraard, de analyses komen wel. Iedere partij krijgt de stemmers die verdient, zeg maar. Zo werkt dat toch. We moeten wachten op uitslagen. En ik heb begrepen, Kronen, dat er weer nieuwe uitslagen onder zitten te komen. En die willen we jou vanzelfs brengen. Nog geen uitslag uit Ljouwert, maar wel uit de gemeente Tietjerkstradiel. Het CDA, PvdA en FNP vormen een top 3 in de gemeente. En de PVV die zelfs net mooi, maar scoorde in 2010 voor de Tweede Kamer gemiddeld maar 10% van de stem. Nou, Sjen wat zo nodig. In elk geval verlies bij de PvdA en het CDA. CDA bloot daar in elk geval de grootste partij 21,6%. PvdA scoort 20,6% van de stem. VVD 11,6%. FNP verliest van 15,1 naar 13,3% nou. De SP die verliest ook van 7,1% naar 6,6%. ChristenUnie het 6,8% van de stemmen kregen en verliest daarmee ik. GroenLinks wint 6% van de stemmen. Hij ze ook kregen het opkomstpercentage in Tietjerkstradiel haast 64%. De PVV had hier 8% van de stemmen kregen. Provinciaal Belang Friesland 0,8%. Partij voor het Noorden 0,2%. De 50PLUS partij 1%. Vereniging Los 0,1% en D66, ik je weer opwinst 3,2% van de stem. We gaan weer even waarom naar het provinciehuis, want daar gebeurt het bij Miranda Werkman. Gerard van Klaveren, burgemeester van West-Stellingwerf, stiet naast mij. West-Stellingwerf, een gemeente dat een soort PVV stemt is. Ja, we zullen even naar de uitslag van nou. Ik pak het briefje er even bij. Dan zullen we dat er 11,6% van de mensen een stem uitbracht heeft in jouw gemeente op de PVV. Valt het mooi, valt het al? Wat vind je ervan? Dat is ietsje boven het Friese gemiddelde. Dat zit zo'n beetje rond de 10%, dus het wijkt niet echt extreem af. Ja, hier je toch dat het heger wijzen zou, omdat West-Stellingwerf dan toch een PVV-gemeente schijnt te wijzen? Ik had er niet zo'n beeld bij en ik kan niet zeggen dat me dit echt verrast als ik kijk naar de landelijke en ook naar de provinciale cijfers. Dat we de cijfers er even bij pakken. Het CDA verliest, PvdA een lietsbietje, VVD wint. Ja, dat klopt wel een beetje met het landelijke beeld. Nou, we zijn een echte Partij van de Arbeid gemeente, West-Stellingwerf. Dat blijkt uit deze uitslag ook. Hè. Een kwart van de kiezers die hebben op de Partij van de Arbeid gestemd. Dus het is een redelijk bestendige lijn. En dat is ook een beetje het beeld van onze gemeente. Wij doen geen gekke dingen, geen uitschieters naar boven, naar beneden. We gaan onze eigen gang en dat hebben de kiezers denk ik op deze wijze ook vertaald. Of is dit het effect van de Eerste Kamer discussie? Dat weet ik niet in hoeverre dat een rol speelt. De media die hebben natuurlijk daar erg de focus op gelegd de afgelopen weken.
Maar ik kan niet inzien of dat heel veel effect gaat bij het gedrag van de stemmers in onze gemeente. Ja, je steeds de media, maar misschien is nou ik wil een tijd dat mensen echt een keuze maken van principieel voor het kabinet of tegen het kabinet, voor een PVV of tegen een PVV. En dat een heel soort stemmers naar de bus bracht heeft. Nou, dat beeld zien we bij ons wel. 58% opkomst, dat is vrij hoog. Dat was 4 jaar geleden ongeveer 52%. En dat is dan de prettige bijkomstigheid van de discussie rondom het fenomeen PVV geweest. Dat mensen wel, zoals u dat schetst, na hebben gedacht over de positie in de Eerste Kamer. En de grotere partijen hebben daar natuurlijk ook opgeroepen. Links heeft